alledaagse dingen één worden met alledaagse dingen. Een aanhalige kat op straat. Koffie met een stroopwafel. Een haring halen bij de viskar. Een onverwacht verwoed gesprek. Het veranderen van luchten. Dat alles de hele dag door maar verandert. Een herinnering aan een verre reis. Streetfood in een restaurant. Muziek opzetten tijdens het koken. Rokerige single malt whisky. Op sokken van de trap lopen. Hardlopen door het park. Alledaagse dingen één worden met alledaagse dingen. Een spinnen van een kat, een volle koelkast, een camper met een lekke band, een plotselinge wending, een scheidhekel hebben aan meeuwen, het uitzicht op de zeedijk, een golf die aankomt op het strand, verdwalen in een schilderij, ergens de woorden niet voor weten, een lied, precies op het juiste moment. Vergeten van tijd. Thuiskomen na een lange dag. In mijn ogen is het een voorstelling over een jongeman die zijn vriendin vroegtijdig heeft verloren. En die op de meest mooie manier zoekt naar zingeving en een manier om te verwerken wat hij heeft meegemaakt. En Sietse die heeft de gave om daar de allermooiste woorden aan te geven. En we hebben in het voorjaar al wat try-outs gehad. Dat was heel bijzonder om mee te maken. Ik heb het geregisseerd. Maar de eerste keer dat we dat speelden, werd ik totaal overmand door emoties. Omdat het zo raak is wat hij schrijft. En met deze muziek is het zo... dat is zo'n mooie verzameling van klank en taal. Verzameling klinkt zo stom. Ik zou eerder zeggen, een mooie samenloop. Ja, het werkt ontzettend goed. En ik ben blij, ik voel me vereerd dat ze iets me heeft gevraagd hiervoor. Had je of heb je ervaring met poëzie om te zetten naar theater? Nou, ja. Een voordragen is iets anders dan dit. Hè? Dit wordt gespeeld. Maar, en ook weer niet misschien. Ja, nou, het wordt beleefd en gespeeld ook wel. Ook om voor Sietse de afstand een beetje groter te maken tussen wat hem is overkomen en de woorden die hij nu toch elke avond moet gaan spelen. Of moet gaan zeggen. Dus we hebben er wel iets van een theatrale setting van gemaakt en hem meer een rol gegeven dan dat ik wilde dat hij dat als zichzelf moest ervaren elke avond opnieuw. Op de toneelschool, ik heb de toneelschool gedaan in Maastricht. In 2005 ben ik daar afgestudeerd en in die periode dat ik daar zat hebben we ook wel heel veel met poëzie gedaan. Omdat natuurlijk iemand echt nagedacht heeft over taal op een heel andere manier dan wanneer het gewoon een dialoog is in een toneelstuk en je woorden gebruikt die je alle dagen gebruikt. Dus het maakt dat je zowel als performer of acteur heel anders bezig bent met de woorden wanneer je poëzie spreekt dan wanneer het alledaagse taal is. En in het geval van Sietse is het zoveel meer dan dat, omdat het helemaal niet meer alleen gaat over een mooi gedicht. Maar er zit zoveel gevoel en zoveel beleving achter. Ja, dat hou je gewoon niet droog. Een goede vriend van me die kwam in Leeuwarden naar de voorstelling kijken en ik heb hem nog nooit zien huilen. En hij heeft denk ik 3/4 van de voorstelling zijn ogen niet droog gehouden. Omdat het, de muziek is prachtig. Dus dat staat buiten kijf. Maar ook hoe ziet ze zichzelf toch, ondanks dat het een rol geworden is nu, durft bloot te geven.
Nou, dat verwacht je eigenlijk niet zo in het theater. Dat vind ik heel bijzonder. Waar regisseer je op? Op een beeld, of een soort stemming, of een beleving? Of is het toch ergens een verhaallijn in dat opzicht? Er zit een verhaallijn in, al is die ook door de gedichten heen en naarmate de voorstelling vordert, is die verhaallijn eigenlijk steeds meer zoek. Maar zelfs dat is onderdeel van de verhaallijn, omdat de gedichten zijn ook zo geschreven dat het steeds meer bijna wartaal wordt. Van iemand die gewoon verward is en probeert alles wat er in het leven is nog vast te klampen en vast te pakken en dat niet te verliezen. En dan doet de mens gekke dingen. En dat heeft Sietse prachtig kunnen verbeelden in die taal. Maar ik heb het geregisseerd op klank en op ritme, omdat de muziek ook echt belangrijk is. Dus het is echt een samenspel tussen die twee. En toch ook wel een. Kijk, de taal van Sietse is zo beeldend dat je moet dat op een vorm geven. Maar ook weer een vorm waardoor het publiek genoeg ruimte krijgt om zijn, haar of diens eigen idee daarbij te krijgen. Ze moet ook als publiek verdwaald mogen raken in je eigen rouwverwerking of eigen gedachten over iemand die je ontvallen is. En als we dat helemaal strak dicht zouden regisseren met beelden, dan is het alleen maar een beleving als publiek. Maar ik wilde dat mensen ook in zichzelf gekeerd mogen raken tijdens die voorstelling en daar een plek aan kunnen geven. Heb je nog geschaafd onder tekst of zo? Een beetje. Een beetje aangepast? Ja, maar echt heel weinig. Er zit een heel klein gedichtje tussendoor, of wel richting het einde. Waarvan ik dacht, dat mist nog eigenlijk in dit hele rouwproces. Hier en daar een paar zinnetjes geschrapt of een woord toch een andere, of een regel een andere betekenis te geven. Maar nauwelijks, want het is gewoon, ik ben geen dichter. Ik zou willen dat ik het talent had om dat te doen. Dat je op het heetst van de dag onder een mangoboom gaat liggen. Door je wimpers sturen naar het circus van de zon in het bladerdak neerstrijkt. Loof laat glinsteren als glas. Je kijkt en kijkt tot er een wereld opent van eeuwig en altijd. Hoe zij, belozend aan het dak, zichzelf doorviert tot een zomers vruchtvleesfeest. Ze kijkt om zich heen, herkent de blauwe haven, het zilveren licht op de pleinen, de gele iglesias en de horizon die als een tikkelende tokkelsnaar doorgalmt in de straten. Ze weet, iemand heeft het eiland voor haar blootgedroomd. Ja, maar dit is een 5 octaafs marimba. Dus dit is echt een van het grootste model eigenlijk. En die heeft dus een bereik van 5 octaven. Waardoor je eigenlijk bijna als een pianist alles bereik hebt. Dus van laag tot hoog. Even toch praktisch, want je geeft mij een theatervoorstelling het Loon terug, helemaal naar België. Ja. Wel is dit ding? Nou, kijk, we hebben gelukkig ook wel techniek mee in transport. En dan kan het gewoon in een bakwagen en dan nemen we het allemaal mee. En dat komt altijd goed. Dus dat doen we dan weer met Patrick Kramer. Dat is wel een bekende. Dus dan weet je dat het altijd goed komt. Want wat is die achtergrond muzikaal?
korpsen, bands, doorsporen dingen? Nou ja, ik heb klassiek slagwerk gestudeerd. Dus het is mijn vak eigenlijk geweest. Ik heb 20 jaar lang in orkesten gespeeld. En nu sinds 4 jaar met Sietske echt vooral kamermuziek. Dus eigenlijk een beetje een switch gemaakt van de orkestwereld naar wat meer orkest- of ensemblemuziek. En we hebben onze eigen stichting. Dat is dus Noorderwind Muziekproducties. En dan proberen we altijd producties te maken met impact. Dus maatschappelijke impact, maar ook dit soort thema's, maar ook educatie. Waardoor we dus eigenlijk niet gewoon een programma, nou ja, ook wel een programma waar je van geniet, maar ook wel toch wel wat met een extra laagje erin. Deze vaststelling, wat is het verhaal van deze? Dit is net zomaar even Nee. een leuke monoloog, maar wat muziek erbij, hè? Nee, dit was natuurlijk wel is heel intiem. Hè? Je deelt eigenlijk mee in een toch wel laatste staartje rouwproces waar Siets in zit natuurlijk. En waar je toch ook wel heel veel respect voor hebt hoe hij dat op papier heeft gezet en eigenlijk gedeeld heeft met de hele wereld. Hè? En dat met dat bundel wat zo beloond is ook. En dat wij dan de eer hebben om dat eigenlijk ook nog op het podium te brengen samen met Siets is toch wel heel bijzonder. Ja. Ja, en elke keer moet ik het ook tegen mezelf zeggen, want je komt op den duur ook wel een beetje in een productie-vibe. En dat moet ook, want anders wordt het emotioneel te heftig. Maar het is, het raakt altijd. Als je weer, dus even de doorloop doet of het eerste concert straks, dan weet ik zeker dat het even een momentje voor ons drieën wordt ook weer, ook achter de coulissen. En dan zijn we er weer klaar voor. Ja. Staat alle muziek op papier? Met andere woorden, is er nog ruimte voor het experiment, voor improvisatie? Of staat de grootste deel van de voorstelling toch wel vast al? Ja, het is een beetje, we zijn begonnen met de basis. Hè? We hebben stukken bij elkaar gezocht van zo zijn we ook begonnen met 1 gedicht. Wat past daarbij? Muziek, laten we dit gaan proberen. En vanuit die muziek zijn we eigenlijk door gaan ontwikkelen. En vanuit Piazzolla en Bach merkten van, dat past goed. Maar we kwamen ook dingen tegen. Dus daar moeten we echt iets voor maken. En dan zijn we echt met z'n allen gaan zitten van, wat gaan we dan doen? En wat voor klanken willen we dan? Nou, de regisseur was ook best veel eisend. En dan moet je echt goed gaan nadenken. En op duur kom je dan wel tot een soort structuur waar je denkt van, daar moet het in. En dan merk je van, dan schakelen we even de hulp in van een componist om het nog eventjes een level hoger te brengen. Of we zoeken contact met een componist waar die een stuk heeft geschreven. Vragen van, dat zouden we heel graag willen toevoegen. Nou, dat hebben we dan met Tom Zichterman kunnen doen. En Douwe IJzinga, dat is ook wel een bekende naam. Die heeft ook een stuk geschreven speciaal of gearrangeerd speciaal voor deze voorstelling. Nou, dat maakt het wel heel compleet allemaal. En vrij complex. Er zit van alles in. Dus componeren, andere composities spelen, samenspelen met Sietske, letten op een acteur, een veeleisende acteur of een regisseur bedoel ik. Ja. Dus dit klinkt dus behoorlijk pittig. Ja, maar dat is ook mooi. Dat is mooi van het vak, toch? Dat is ook wel... maar het is dus een uitdaging. Ja, uitdaging is altijd mooi. En het is eigenlijk gewoon heerlijk dat je dit kan doen. Ja. Dus het is veel werk, maar het is ook weer prachtig werk natuurlijk. Ja, een mooi avontuur. Ja, zeker. Zeker. Ja. Ze noemt het Havana. Maar weet, het behoeft geen naam. Morgen is alles weer anders. En eens neemt de zee het mee naar de diepte van zijn geheugen. Ze noemt het geen vergeten worden, maar deinen tussen kleurig koraal.
Het is een avontuur. Het is heel anders dan wij wend binnen. Wij maken meestal een programma, we zoeken wat mooie muziek uit. Dat doen we bij elkaar. En dan jou een concert. En nu we sommige muziek uitzochten en we zien ze van tevoren al oefenen. Maar ik op de repetities ontstieten van alles. Opeens wil de regisseur een saxofoonsolo ha, of hij wil de bariton sax maar spannende muziek ha. Of nou ja, op een gegeven moment wil ik een liftmuziekje ha. Nou, dat moeten we dan al maar bedenken. Dus ja, dat is echt wel anders dan we wend binnen. Maar dat mag dus eigenlijk out of the box denken, constant. Ja, en overal, je moet verstehen soms gewoon iets bebergen. Hij ziet zet ik van die erotische gedichten, daar moest ik muziek bij. Nou, dat hing ik net op de plank lezen. Dus ja, dan geef ik gewoon wat bebergen. En soms is het niet een keer dat ik denk, dit is wat. En soms, ja, dan giet het ik nog gewoon een pik roenaaien en weet je wat het was, ja. Wat normaal gesproken, hoe speel je het? Zit je in een korps of in een groep of een band? Of? Ik speel wel mijn orkesten. En ik heb 2 saxofoonkwartetten en een trio. En ik speel zeg maar Johannes Terpstra, mijn slagwerkers. Dus het is wel van alles wat, ja. Ja. Maar vaak bestaande stukken dus. Ja, heel vaak, ja. Dat is eigenlijk wat wij wend binnen. Wie er iets van een basis of hij met echt in deze vaststelling van, want je mag al wat optredens hoor, maar dat wie eigenlijk volgens mij dan 1 of 2 gedichten, dus vrij kwad. Precies, daar hebben we mij begonnen met 2 gedichten met bestaande muziek. En dat hebben we gewoon wat op elkaar aanpast. Maar zoals het begin van deze voorstelling, dat wie er gewoon net, dat is gewoon ontstond. En ik dat liftmuziekje, dat hebben we opzocht. En ja, toen zei hij op een gegeven moment ik nog, ja, het moet ik nog wat mij ontwikkelen, maar de gedichten van Sietse. Dus het met eindig in een koraal. Dus ja, dat moesten ik weer bedenken. Dus heel veel muziek wie er net, nee. Nee, Jim kent elkaar natuurlijk al, maar dit samenspelen is ook nog een extra dimensie, denk ik, op deze manier, of net? Maar de marimba of Nou ja, dus zit op de acteur spelen. Ja. En je maakt die beiden met je een soort van, je moet op elkaar letten, maar ook op die acteur. Hè? Ja, zeker. En dat is, de muziek is soms krekker, want er was een papier dat, ja. Maar een leuke ervaring dus. Ja, ik vind het heel leuk, ja. Zeker. Want ja, de onleiding van de bundel en het hele verhaal wat erachter zit, is natuurlijk een behoorlijk dramatisch verhaal. Ja. Best wel met de muziek bezig of viel dat echt tijdens ja, best wel te repeteren, maar tijdens de voorstelling viel dat verhaal? Nou, in het begin zeker wel. En we hebben steeds aan Sietse gevraagd van, nou, ik ga weer nog maar verder elke keer weer. En nu wordt het wel meer, ja, nu zit je gewoon in de muziek en in de voorstelling. In het begin ben ik nog meer echt in het verhaal. Ik denk dat het wel, ja, dat ontwikkelt zich wel. Ja. Ongelooflijk hè, hoe je in verdriet eerst in gedichten en vervolgens in zo'n voorstelling zet. Hè? Ja, heel knap. Er zitten nog steeds wel zinnen in die mij dan nog wel op repetitie dat ik denk, oh ja, dat vind ik echt mooi, zeg maar. Ja. Hij zei op een gegeven moment, er valt nog steeds post van jou op de mat en abonnementen die maar doorgaan alsof er niks gebeurd is. Ik denk, oh ja. Dus af en toe heb ik nog steeds wel van die zinnen die me wil pakken, ja. Een aardige speellist, zelfs naar België. Ja, ja. En we hopen dat er nog een keer bij komen in België eigenlijk. Dus weer benieuwd, ja. Een leuk muzikaal, maar gewoon een creatief avontuur dus. Zeker, ja. Het theehuis met de bodieboom. De kamer met bloesemvloer. Zou de waard al zwaaien? Terracotta bloempotten buiten op het trap. Buffelboter in de pan. Zouden de hommels al holy. Zou haar huid al als stuifmeel. Zou ze mij nog? Het is een voorstelling van muziek, poëzie en theater bij elkaar. Een interdisciplinaire voorstelling, zoals we het niet meer kennen. En we hebben 2 muzici van Noorderwind Muziekproducties. Dat is Johannes Terpstra, die speelt op slagwerk, marimbike. En Sietske Trenks, die speelt op saxofoons. En ik draag voor. Ik speel het in deze voorstelling. Ja. Hoe best daar is een vaststelling Kama? Er zit een bijzonder verhaal achter, daar komen we aan nog wel even over. Maar wat is voor jou de aanleiding geweest om die dichtbundel al terug te zetten naar een theatervoorstelling? Ik vind het altijd al interessant om verbindingen aan te gaan met poëzie. Omdat naar je verbindingen aan te gaan. Ik had ook wel zeggen die met film, animatiefilms en ik had ook wel installatiekunsten en muziek ook wel.
En ik word gewoon eens muziekje, hoe is dat op het podium? Voor mezelf weer een keer. Gewoon, hoe kan ik het nou echt eens een keer goed op het podium doen? Ja, en ik hier dus, die bundel die kwam uit. En dat ik dacht van ja, ik vind het mooi om het daaruit te doen. Omdat het een hele periode is die om mijn leven die heel belangrijk is. En ik krijg er een heel soort energie uit om het hier te doen met deze mensen hier. Hè. Dus het is, en dat is eigenlijk een beetje. Gewoon het onderzoeken hoe poëzie, hoe kun je het nog meer naar de mensen te brengen. En dat het onderwerp natuurlijk rouwverwerking. Ik vind het ook wel meer onwijzig mooi. En dat het meer, dat mensen meer, het makkelijker door hakken of zo. Dat is echt wel iets wat ik de mooi wil eigenlijk. Oorlering, nou, begint er zelf aan is die dichtbundel. Ja. Die heeft kunnen oorlering van het versterken van die vriendin. Ja. Dat is uit de 122 hier worden. Ja. Ja. Hersenbloeding. Hoe is dat in detail? What happened? Dus dat wie ik gewoon uit het neert was en plotseling hersenbloeding kreeg ze. En ik had toen direct wie is ook een soort directe reactie van mij om het vers te lezen. Ik heb eerst al je dagboeken, ik het verslein. En later had ik het briefjes schreeuwen en zo. En toen, nou 2 jaar later, nooit het verstaan weer, toen dacht ik van ja, maar weer naar je bundelwerkje en je koek eigenlijk het omheen. Dit moest weer zo groot. Ik denk dat ik het nou echt, alles wat ik schreeuwen, ga ik het nou omzetten tot een dichtbundel. En daar heb ik het nog langer dingen. En uiteindelijk is het dus vorig jaar uitgekomen. En voor het eerst ik het Nederlands, want u spreekt taal wie Nederlands, Roos en ik. En en nou dus er een voorstelling van. Als prijzen kregen, geweldige recensies. Landelijk. Had hij dat verrast, verbaasd, verbijsterd misschien? Ja, dat is wel heel erg verbijsterd. Ja, dat is wel. Dus het is heel apart. Dat je zo lang het bij die hoort, dat ik gewoon achter die computer, die kamer zit bij die haast en dan stuurt het naar die uitjouwerij en dan komt het uit. En dan wordt het nomineerd voor die Buddingprijs en later dus voor de Herman de Koningprijs werd hij genomineerd. En toen de Poëzie Debuutprijs in België, daar is hij ook genomineerd. Dus dat het zo vol loskomt, dat ik van tevoren nooit betoogd. Nee, dus dat vind ik een hele mooie erkenning voor het werk. Ja. Had het die geholpen bij het verwerken? Het schreeuwen zelf wel, denk ik, ja. Het was eigenlijk gewoon direct een manier om de dingen net te vergeten, om het gewoon vers te houden. Dat doe ik dan vaak in taal. Het was ook gewoon een manier om mezelf dwaande te houden. Ja, toch, ik begon alleen met de piekeren, zeg maar, dus dat weet ik wat. En ja, nou, gewoon maar die muzikanten, ik krijg direct, het is dan een voorstelling over rouwverwerking, maar het gaat voor mij ook heel erg over de leefde. En hoe veerkracht ik. Gewoon van, nou maar zien, we hadden die zwiere periode, die had ik nou achter me. En het is nou, ik sta nou op het podium om dit verhaal te vertellen. Dus voor mij gaat het ook heel erg over veerkracht eigenlijk. Dus dat is, misschien dat mensen wat gek vinden, maar ik krijg er ook heel veel energie eigenlijk van deze voorstelling. Ook al is het oeralverwerking. Want viel die vrij om het verhaal te vertellen, is hoor? Ja, dat is wel... Klinkt me heel intiem. Ja, dat is ook wel zo. En dat de regisseur, dat ook wel, het is, maar ik ben eigenlijk geen acteur. Eigenlijk sta ik gewoon podium mijn eigen verhaal te vertellen, maar wel mijn inleving. Ik bedoel, het is wel iets, het is wel peer scènes, dan mag je toch even bij bedel gaan, maar toch weer even erin gaan en het op zo'n manier vertellen. En het is natuurlijk wel sliepen. Het is dat het mij nog geconfronteerd of zo, maar het is wel, het is nou ook een beetje materiaal worden of zo. Dat is gewoon die zinnen hast, dat het gewoon losse zinnen binnen en hij zorgt dan van, nee, die zin was maar die intentie vertellen en die zin was maar die intentie vertellen. Dus best direct. Het is ook gewoon werk eigenlijk worden. Dat is heel maf, zo'n heel intense ervaring. Maar het is ook gewoon werk nou. Dat vind ik ook wel weer een keer. Daar gaat zo'n oorstoon eigenlijk tussen kregen haast. Waar kan de titel eigenlijk bij? Rozige maanvissen. Nou ja, het wie, zij hiette Roos. En ik vond die maanvissen, dat vond ik gewoon hele mooie beesten. Dat zijn beesten die beestenkist, die hebben dan eigenlijk geen stut, maar bovenonder wel een stut. En die hing je een beetje loom in het water. Ik vond het wel een mooie beeld voor iemand in het hiernamaals. En het is voor mij ook, de eerste 3 woorden van een nieuwe taal Nederlands is maanroosvis. En het is voor mij een nieuwe taal schreeuwen. Voor mij is het ook een nieuwe taal schreeuwen en een nieuwe taal vinden voor zoiets als rouw en voor een
tasten waar zij nou is, zeg maar. Zo. Bundel, complimenten, dan besluit je hebt ook eigenlijk mee op een podium. Ja. Maar ja, dan. Hoe is het ompakt? Ja, een heel lang traject. We had de eerste stap weer in 2023, toen won ik de rally. Toen had ik me hun vragen, wil je met gewoon als een prilke? Hey, ik hoor ze al, Johannes en Sietske, ik hoor ze al. Ik zei van, nou wil je me een keer bij die uitreiking dan gewoon innoemen wel. Maar dat weer heel leuk. En toen weer bij de bundelpresentatie, toen gingen we draaien die in. Nou, wie ik elke keer aantasten van hoe vind je het nog leuk zoiets om te doen? Is het voor jou net te zwier? Dat hebben we zo, nou, door een pilotproductie. Toen hebben we dat nog op Explorer Noord vorig jaar, een kwarte versie dienen van deze voorstelling. En we boeren het maar zo eigenlijk heel erg mooi te vinden. En toen hebben we dat, ja, dan komt het hele plan van subsidies onvregen en al die theaters benaderen. Dat is een heel lang proces geweest. Dus ja, en uiteindelijk hebben we het nou, met Fabian Jansen als regisseur, hebben we het helemaal doorontwikkeld tot een voorstelling die in theaters geschikt is. En dat is een heel lang traject geweest, maar ik ben ook heel blij dat we dat in fasen dien hebben. Net in één keer, dus het is ook elke keer hebben we een soort evaluatiemoment gewoon van, nou, of wie nummer 4 mooi of net. Dus nou is ze 4. En ik vind het ook heel leuk dat we nou in België spelen, want daar is het ook, daar is het ook, door de Herman de Koningprijs komt het direct nog meer omdenken. Dus in Antwerpen steen we ook nog een keer. Dat vind ik heel leuk, dat je nou ineens volle 4 komen met poëzie. Wat is het eigenlijk? Een lang gedicht eigenlijk op muziek of zit er ook nog drama, theatrale elementen in? Dat je van nou, er is een hoek in een verhaal of een, ik werk ergens naartoe of is het eigenlijk een groot gedicht? Het is, eigenlijk is de hele bundel er eigenlijk gewoon integraal voorlezen. Dat is echt, ja, ik dacht eerst, ik zou het oorst doen, dat uit elke deel wat naast kon zetten, maar Fabian die heeft zoiets, nee, dat is een chronologische lijn. Dat is heel logisch dat ze gewoon de volgorde van de bundel aanpakken. Dus eigenlijk houden we die bundel gewoon aan. En ja, tussendoor bezieken we het verhaal. Soms dan stappen we even uit het vertellen. Dan ben even de muzikanten aan het vertellen. En soms dan gaan zij het shimmy in. Dan wil ik graag het heel rustig vertellen. En ben zij de hectiek op de achtergrond. En soms om. En dat hebben we steeds, dat is onze ziektocht, dat het wringen gaat. Dat die muziek net één op één, dat het soms echt schuurt, zeg maar, die muziek en de poëzie. Dat weer, en soms moet het wel weer in de sfeer passen. Dat weer steeds de ziektocht van hoe kan die muziek erbij passen. En ik nog het decor en sommige spelelementen. Dat is dingen net hoe ze zitten, maar dan werkt mijn spel. Verbielst. Nou, dat is het leuke eigenlijk van deze hele ziektocht. Een avontuur dus. Ja. Ergens in taal is er nog. In woorden die duurloos en momentenbreed ronddobberen als rozige maanvissen. Haar zoeken is woorden aftasten die haar nog niet kennen. Ze omvormen tot ze vingerspitsen vinnen krijgen. Om haar bij zinnen te zwemmen.